Als je een nier doormidden snijdt, zie je aan de buitenkant de schors of cortex en aan de binnenkant het merg, de medulla. Je merg bestaat uit piramidevormig weefsel. De toppen van die piramide komen uit in je nierkelken die weer uitkomen in je nierbekken. Daar wordt de urine opgevangen en doorgevoerd naar je ureter. In de schors liggen de zeeflichaampjes, de glomeruli, waar je bloed gefilterd wordt. De glomerulus is een onderdeel van de werkeenheid van je nieren, het nefron. In elke nier heb je ongeveer een miljoen nefronen. Samen filteren ze iedere dag tot wel 170 liter bloed. Van de afvalstoffen en het water wordt een halve tot anderhalve liter urine gevormd. Elk nefron is opgebouwd uit een glomerulus, een zeeflichaampje, een niertubulus. Een lusvormige buis, een verzamelbuis. De glomerulus bestaat uit een kluwe dunne bloedvaatjes. Hij ligt in je schors in een soort kokon, het kapsel van bomen. In de glomerulus wordt water met opgeloste stoffen uit de bloedvaatjes geperst. Die bloedvaatjes hebben kleine gaatjes waardoor het vocht eruit geperst kan worden. Het vocht gaat dan door drie lagen bazaalmembraan heen langs de voetjes van de porocyten. Dit zijn voetvormige cellen die helemaal om het basaalmembraan heen zitten. Tussen de voetjes van deze cellen zitten kleine openingen die bepaalde stoffen kunnen doorlaten of tegenhouden. Alleen heel kleine stofjes, kleiner dan 8 nanometer, kunnen er doorheen. Zoals zouten, glucose en aminozuren, de bouwstenen van eiwitten. Bloedcellen, bloedplaatjes en eiwitten kunnen dat niet. Daarna stroomt het vocht de voorurine in het kapsel van Bouwman en vervolgens in de niertubulus. In de niertubulus worden glucose, aminozuren en een groot deel van de zouten en het water er weer uitgehaald en teruggegeven aan je bloed, zodat je lichaam ze weer kan gebruiken. In de verzamelbuis wordt de urine verder geconcentreerd, doordat er water teruggewonnen wordt. De neertubuli en verzamelbuizen liggen zowel in je schors als in je merg. De tubuli in je merg zorgen voor het concentreren van de urine.